Het gaat dus om een rieke Rus uit Moskou, die het zijn geld in de bouwraad verzinnen had. Punt is wel dat er geen Engels praat en de Driezemers geen Russisch. Maar zijn oerborman voorzorgt geen problemen. Ik zit altijd met handen en voeten, kom ik een heel aan. En naar Stravia, dat weet de meeste mensen wel, dus dan ben ik al een heel aan vaak. Ja. Dus je beziet je de goede man van de vodka onder Berenburg te krijgen? Ik vind wel dat er op zijn minst een keer een slokje Berenburg proeven maakt. Daar ben ik, ja, zeker dat er een keer komt om kennis te maken. En dan is het eerste wat ik krijg na de koffie een Berenburgje. Echt weer, ja. De vraag bloot natuurlijk hoe het in minuut Rusland maar aardig wat geld in Driezen bedarret. Nou, omdat hij het een schitterend landgoed vindt tegen een acceptabele prijs. En dat hij de omgeving waardeert waar hij kan recreëren, hardlopen, surfen, dat zijn zijn sporten. En, Gaat hij de plaatselijke voetbalclub sponsoren? nou, dat zijn natuurlijk vragen die moet u aan hemzelf stellen. Maar nogmaals, het is een gewone man. Ik denk wel dat hij een beetje van luxe houdt. Maar daar houdt iedereen toch wel van als je dat zou kunnen betalen. Dus ja, daar is ook weer niks mis mee. Houdt hij van voetbal, weet u dat? Heb ik niet gevraagd. Nee, maar ik spreek hem morgen en dan zal ik dezelfde vraag. En het maakt het net uit of deze nog anonieme Rus van voetbal of van vierleppen houdt. Als hij mij een poeder geld aankomt, weet de plaatselijke bevolking al wat zij op zijn onbord sissen matten. Nou, zijn we daar, hè? Ja. Ik zeg altijd zo van, hij zal meer centen hebben, maar ik zeg altijd, ik heb hem uitzicht. Want hij moet deze kant uitzien en ik aan die kant uitzien.